De vrouwenreis van Dorcas naar Albanië was indrukwekkend, fijn en leerzaam. Een week lang bezochten we projecten van Dorcas en initiatieven van vrouwen. De vrouwen in Albanië zijn krachtig, ondanks de zware omstandigheden waarin ze leven. Je ziet dat de vrouwen veel binnenshuis leven en de mannen zijn veel buitenshuis. Veel vrouwen leven in armoede en de lonen zijn laag. Dorcas zet zich in voor ouderen, families en geeft trainingen. Via Dorcas kun je een granny sponsoren in Albanië. Wij mochten langs bij gesponsorde grannies om te kijken hoe zij leven in Albanië. En dat was heel indrukwekkend. Dorcas zet zich ook in voor families. Zo kunnen Roma-kinderen bijvoorbeeld naar de opvang. We mochten moeders bezoeken die hun kinderen brengen naar het kindcentrum voor Roma-kinderen. Dorcas geeft ook trainingen aan vrouwen, zodat ze zich kunnen ontwikkelen en een beter inkomen kunnen genereren. Het was heel mooi om te zien hoe de medewerkers van Dorcas Albanië betrokken waren bij de vrouwen in Albanië en bij het werk wat daar gedaan wordt. Vol liefde zet het personeel van Dorcas zich in voor de Albanese mensen. We zijn niet alleen geïnspireerd en geraakt, maar we konden ook geld geven waar weer veel mee gedaan kan worden. We hebben als vrouwen uit Nederland 11.268,68 euro opgehaald. Door wat we hebben gezien weten we dat het geld goed wordt besteed